Attentie, attentie. Red de Horstermeerpolder. Kom vanavond om 9 uur naar het NERA-gebouw. Attentie, attentie. Red de Horstermeerpolder. Kom vanavond om 9 uur naar het NERA-gebouw. Attentie, attentie. Red de Horstermeerpolder. Kom vanavond om 9 uur naar het NERA-gebouw. Attentie, attentie. Red de Horstermeerpolder. Kom vanavond om 9 uur naar het NERA-gebouw.